Geert, Ja. hasto exam begrutje maar Johan Hansma. Oh, verschrikkelijk. Wat een ellende voor die man, hè? Want hij ziet het een trainen, maar ze zei zo al hier al. Nee, maar je belt er goed eens op. Dat is nog een hoop probleem. Heel veel probleem. Waar zit er aan tafel? Ja, wat dacht je, hè? Wat een duo. Zit er nou zitten. Ando Faber Ja. en Roelof de Vries. Uw eigen googeltje. Zo is het. Prachtig En mooi. de Fab Four, ze ben weer verslaan. Jongens, we gaan gauw aan tafel. Yes. Deze week geen erehaag voor Henk Brugge. Want Heerenveen kan net stunten in Eindhoven. En Cambuur wint van Den Bosch. En dreamt heel stiekem van promotie. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Achteraf kon ik. Poskakli naar de rechterkant, goede bal op Til. Maar de bal ik weer Rob Separi scoort. Daar is dan toch de 1-0. Rotsi moet spelen, maar hij telt. Dan de voorzitter ook wel weg. Dat is het doelpunt. Ja, dat is het doelpunt van Cambuur. Als ik naar je kijk, ben je nog een beetje van mij. Schouten dit het 16 meter gebied in. Til draait bij een bar shit en scoort. Ja, prima doelpunt van PSV. Lewisman zorgt ervoor als Sportclub Heerenveen de Joenbol weer waarom is in de wedstrijd. Want het is 2-1. Beter bij mij. En dan komt de bal in het voordeel van Pauwels. Pauwels in de 16 meter keer er voorbij. Ja! En hij scoort! Hij scoort! Benjamin Pauwels. Benji voor Intimi. Ja, en hier aan tafel Geert van Tuin, Geertie voor Intimi, Roelof de Vries en Andor Faber. Jongens, Jullie Fab nou niet. Four, bij alle jaar on in je tafel. Ja, Roelof. Oh, Andor. Arjen. Ja. Andor zit daar. Ja. Arjen. Vies het extra spietig dat Giovanni van Bronckhorst net een nieuwe trainer wordt van Heerenveen? Nee, dat vind ik net spietig. Nee? Nee. Nee. Oh, Ik zie het wel echt zitten, mooi. Ja, nee. Nee? Ik haal mijn schouders erbij op. Die van Bronckhorst. Het lijkt een beetje een saaie man. oké. Dus qua interviews denk ik, nou, valt er wat te halen. Dat is een gehele opportunistische manier Ja. om iemand net leuk te Ja. vinden. Oké, nou goed. Als journalist, maar jij denkt als journalist, denk je, mwah. En, Oh, is het even René Haken? En als nee. Nee, nou gelukkig, die komt ook net. Nee. Dan is het even Rick Kruis. Komt Ja. die echt net Nee, die komt toevallig? ook net. Maar Nee, mag ik wel kiezen? Wat, Alex dat was Pastoor? zo wel op Alex internet. Pastoor? Nee, die komt- Die zie ik graag gewoon. Die Maar zou graag die ik gewoon. als journalist en als liefhebber hield die graag bij Heerenveen houden. Dick Schreuder komt ook net. Nee, Die skiet dus al een nieuwe club te hebben. Ja. Oh, Dat is wat ik jet heb ja. bij Heerenveen. Ja. En daarom gaat hij ook net naar Heerenveen. Maar goed, het wordt een, Dat bloot er goed aan. nou, er blowen nog wel een paar Maar kandidaten daar door. komen we straks op terug. Goed zo. Het wordt in elk geval een lastig verhaal. Dat zei ik, de technisch manager Johan Hansma. Even jaren, Johan Hansma. Ik wie Oude Vreed, wie ik op het Abelense stadion. En toen mochten we Johan Hansma in stellingen die doen we net als eerst. Nee, we doen Alles eerst gaat door even, de kop. we doen eerst even een instartje van Johan Hansma. Nou, vooruit te maken. Ja, toch? Ja. Ja, dit is echt heel lastig. En moet ik eerlijk zeggen, dit houdt je ook eigenlijk de hele dag bezig. En daar ben je ook eigenlijk de hele dag mee bezig. Soms zit je weer te wachten op antwoorden. Maar het blijft onbewust en bewust de hele tijd in je hoofd rondmalen. Jou dat die ex-vargen? Nou, het is niet eenvoudig. Dus ja, dan heb je er ook wel wat zorgen van. Oh jee, als zelfs Johan Hansma er zwaargen van had. Zwaar. Had net lang door voordat hij in het eerst is dat hij de eerste zwagen al had. 3 dagen. Amper Net als zwaargen. Ga je dit voor de kerst? Ja. Goed zo, dan naar Maar dat Cambuur. was vreed wie een passen betekent maar Johan Hans. Maar dat zie ik een soort van kennismaking. Toch Ja, een een beetje of hernieuwde even. kennismaking. ik doe Want net we wat ik kennen kan. hem al natuurlijk wel. Gezellig. Ja. Hartstikke Je gezellig. vindt het leuk, ja. Ja, Zo, die ik echt doe net wel- wat ik de Friese Weekend natuurlijk altijd op elke vretel om jou wachten op Friesland Televisie. Ja, dat programma zie je toch joggers, toch? Wie dat echt gezellig. Ja, het weer leuk. Het was, nou ja, het was vooral wel interessant. Want het jouwt je gewoon een inkijkje van... Nou, wat voor trainer is Hansma nou eigenlijk op ziek? Nou kunnen we dat natuurlijk voor een grootste part wel invullen. Hè, want ja, hij moet... Savisa geen van kwaliteit. Nou ja, dat, hij moet gewoon... Hij moet leveren hier. Zo. Ja. Maar ze willen DNA, Heerenveen DNA, dat is een pre... Maar hij moet vooral ook gewoon werkje kennen. Wat met talenten omgaan kennen. Hij moet spelers beter maken. Maar dat is dan ook weer gek. Als Heerenveen DNA een pre is en toch ze René Haken benaderen. Ja, ze hebben Robin Veldman ook benaderen. Nou, die had Alex- Heerenveen DNA, want die had Alex in de Pastoor jeugdopleiding. Alex Pastoor had bij Heerenveen spelen, dus daar zit nog iets van Heerenveen DNA in. Maar maar René, van René Haken Bronkhorst net, net. van Bronkhorst net. Dus in die zin is dat ook weer vloeibaar. Tuurlijk. Maar het is een pre, dus dat betekent net dat het een vereiste is. Nee.
Nee. Het Nee. belangrijkste is ook, net en valt in dat aanvallend, Psiloradis. attractief voetbal. Dat je ook vrij heeg in het vaandel. Mooi hoor, actie. En daar heb ik zin in. Ja. Ja, zeker. Jongens, nog even hoe Cambuur. Ja. Ik ken wel een naam die erin past. Oh. Henk de Jong. Ja, Henk de Jong. Ja, Fries, Heerenveen DNA. Had bij Heerenveen werken natuurlijk. Ja. Onvallend voetbal. Ja, Hij heeft nog in het contract. fleurig mens. Oh, hij is beschikbaar. Hij is na dit seizoen beschikbaar. Nee, want hij is nog tekent een 2-jarig contract. contract is nog altijd net verlengen. Maar misschien maar we daar aan snakken. Goed zo. Cambuur speelt in elk geval Joentje in Dordrecht. Hij toch nog nice? Want dat is lijst. Juist bij de training west? Nee, Ander het bij Oh, Ander bij de training west. Ja, Hij Ander Jim dan nog nice, jongens, hoe de Cambuur front. Nou ja, als je... er is Afolabi is dat- sparren, begreep ik. Want die om vreed sparren, om Joet fit te wezen. Ja, Esneun is de bedoeling. Esneun. Dus 12 wedstrijden opereren. Zit hij bij de selectie. Ja, dat is nice. Ja. Nee, het Nijs zie het natuurlijk wel erg zo. Het Nijs zie je toch wel in Jeroen Burghout, vond ik. Hè? Dat, Andor die het mij praten. Ik heb Freetion in Den Bosch even mij praten. Hij maakt op mij wat een... Hoe zeg je, een beetje aangeslagen indruk. Klopt dat? Jeroen Burghout, de Die- assistent-trainer Ja, van die zijn Cambuur. contract werd net verlengd. Nee, Dus ik get eruit. ja. Nou, voor mij weer een verrassing. Ja. Maar- Ja, hij had natuurlijk een oor in het contract. Dus in die zin, ze koeren van hem aan. Maar we weten dat de gearworking met Henk de Jong... die in het begin misschien wat moeizaam weer... Ja, dat weer. die het nou een stuk beter is. Dat Henk de Jong graag mij Burghout troevoer als assistent. Ja. Nou, in die zin is het wel opvallend. Nice natuurlijk dat hij talent is naar de opleiding om coach betaald voetbal te worden. Ik geloof dat het nou oorzit. Maar ja, er zijn maar een heel peer trainers in Nederland die het talent worden naar die cursus. UEFA Pro heet het leuk. Juist die. Pascal Bos gaat Big Leagues net talenten. Nee. Hij wordt Henk talenten. Bruggewol. Henk Bruggewol. En die assistent van, van Beloften. Dus dat jouw toon dat de KNVB als onafhankelijk wel wat in Jeroen Burghout shirt. Ja. In die zin vind ik het echt wel opvallend dat ze hem dus geen litten. En Goed dus zo. wie Arno Toorn op de training de vraag aan Lars Lamboy... Kunnen we het er even door gaan? Nou, dat zullen we daarnaast wel. Precies. We doen eerste stellingen. Spannend. Ja? Ja? Ik dacht dat die tapraten naar je. Nee, een eerste. Nee. Toch de keerlijk zo nek. Maar ja, bij die net. Ja, nee, er is helemaal geen Nee, eerste van Lars Lamboy. helemaal niks, joh. Nee, Nee, want Nou, maar door met die hij wil stelling. niks is het. Dus ja, daar is er geen in staat. De eerste stelling is voor Andor. Juist. Leuk. Cambuur had de beste verdediging van de KKD. Ja. Ja. Inderdaad. Roelof, Gert-Jan Verbeek is de ideale tussenpauze van Heerenveen. Ja, natuurlijk. Ja. Geert, ik vind het spietig dat Verlien Wieke uitlekt is dat ik de nieuwe perschef word van Cambuur. Ja, dat vind ik heel spietig, want het klopt net. Oh, Nice. nice. Primeurtje. Andor, het is volstrekt logisch dat het contract van assistent Jeroen Burghout net verlengd wordt. Nou, ik vind het net volstrekt logisch. Oké. Geert, Henk de Jong tekent een 2-jarig contract. Ja, Ik dat hier er eigenlijk persoonlijk 3 van maken. Voorzitter. Henk is, even zien, Henk is 60. Hè? 60. Werd in augustus 60 volgens mij. Ja. 3 jaar, 4 jaar, nu haalt hij zijn pensioen nog net. Nee, 2 jaar is goed. 2 jaar? Oké, dus dan zei ze zo nee. En dan Roelof, Robin Veldman is de ideale trainer voor SC Heerenveen. Ja, natuurlijk. Ja, hè? Want hij voldoet dus aan al die criteria wat ik niet krijg beschreven van Johan Hansma, jong talentontwikkelaar, spelers beter matje, onvallend attractief voetbal, Heerenveen DNA. Het gaat alle jaar op van Robin Veldman. Ja. En wat is dan het probleem? Nou, hij zit bij een Club Brugge. Daar zit hij wel goed op zijn plak. Hij wint nog wel in Mark Nesse, maar hij bent dan vaak daar in de buurt. De weekend. En hij doet het daar echt heel goed. Hij is dan hoofdtrainer van Jong Club Brugge. Die club heet daar Club Next. Die krijgt dan een oren naam ik. Dit weekend ik weer woon. Steen 4 of 5 nou in die competitie. Ze willen mij helemaal net neerlitten. Nou, die kans is best wel aanwezig. Hij had daar een contract voor onbepaalde tijd. Dat werkt het krijgt wat oor aan in de meeste oorlanden, vooral in Nederland. Maar dus de vraag is vooral of het in uitkeepje heel duur wordt. Dat hoeft net per se. Vers geen oor €1 miljoen. Nee, dat denk ik net. Dus ik denk net dat dat per definitie een heel groot probleem hoeft te worden. Misschien wel voor op kwart termijn, dat dan wel. Vandaar dat ze misschien ik wel overwagen om die boetes van Henk Brugge op de koop dat te nemen. Maar ik kom zo aanstaan maar op het waarom. Maar nog even waarom nou Robin Veldman. Hij zit er zelf hier voor. Hij wil echt wel graag. Maar het hing het wel heel bot af van wat het plan dan was en de voorwaarden die hij krijgt. Dus hij wilde wel wij, maar hij wil net de kost voor alles daarbij. Dus Heerenveen is wel een beetje een soort van dreamclub van hem. Ja, maar Heerenveen, ik heb begrepen, Heerenveen wil heus wel een soort van outcape som betalen. Ze hebben 1,6 ze kregen van Robin van Persie. Maar dat hele bedrag willen ze nou net en niet keer weer natuurlijk uit, net. Jan. Nee, dan willen ze maar maar dat een liefsbedrag Het wordt wel eventueel heel uit, dom Jan. wijzen, toch? Om dat nou in één Kist toch keer... uitlezen waarom hij zo'n geschikte kandidaat is? Want hij had jeugdtrainer bij Heerenveen West. Dan naar Ajax gong, toch een beetje van de radar verdoen.
Wat maakt het hem een goede trainer? Nou, dat mag we al leren afwachten natuurlijk. Dus dat is sowieso heel opportunistisch. Omdat nou, hier op te zitten, dat is het succes. Alleen als je zorgt naar wat ze nou ongeveer willen naar je trainer, dan denk ik wel fijn dat je een Robin Veldman onderstellen. Hij kent de club, hij kent zijn Pappenheimers, hij weet hoe de dynamiek werkt. En hij had hem nou wel echt ontwikkelen als trainer van de eerste Overtal. Hij is jonger dan 30, hij is redelijk jong en talentvol. Dat is natuurlijk ook de reden waarom Cambuur hem in eerste instantie interesse hier. En hij zat er dan gewoon Neetje in. Hij is toch Almere City al een keer benaderd in de Simmer. Daar zat hij ik Neetje in. Hij is wel van in principe, ik steen je voor, ik wil op die manier werk je maar een club. Hij zei het net van, huppa, die spelers mogen naar de tijd goed feest. Hij zei nee, het moet wel een beetje in de soort van keurslijf werk je in die zin. Maar had een idee qua voetbalvisie? Want Jervin had Alex Pastoor ik benaderen. Nou, die voetbalvisie zoen we pragmatisch nemen kennen, denk ik. Nee, dat weet ik net van hem. Nee, want hij is interim trainer West bij Anderlecht. Daar had hij toen de trainer werd er ontslaan. Daar had hij interim coach West. Dat deed hij goed trouwens. Voetbalspeler nog, had hij goed dingen. Ja. Daarna ging hij naar Queen's Park. Dat was het tweede niveau van Schotland. Daar wie hij de H-trainer. Dat wie het Jeremy, misschien nou maar kwijt, maar die man van die Ajax, Beuker. Marijn Beukers, Leuk Beuker. Die is daarna vrij snel de Vodgong. Toen hij in achtervang meer. Dus die derde. Vodgong was gewoon de spelers. Daar heb je een heel lang verhaal. Dus we hebben omgong naar België bij Club Brugge. En daar zit hij dus nou. En daar doet hij het dus wel goed. Wat Dus ik ik sluit begrepen net heb, uit dat er wel interesse is voor orenclubs. Ja, want Johan Hansma die zei Arun Vreed, in eerste instantie had hij een soort van list maken. Een inventarisatielijst. Van waar zou er al hier eventueel wel geschikt wijze kennen. Nou, er staan dus een heel soort namen op. Die zei, daar ben ik al een heel soort van troststreep. Nou, die namen die kennen ik al hier. Bronkhorst, Pastoor, Van Bronkhorst, Haken. Nou, al die man, dat kennen al hier net ook in. Rick Kruijs is zeer geschikt, vinden ze ek. Ben ze echt charmeerd van. Het probleem is, hij mag net voort bij Volendam. Wat ik ook weet, en dat is ook wel grappig. Wat er nog meer op die, nou ja, dat nog net. Maar wat ik weet is dat er nog wat meer namen op die list staan. Veldman natuurlijk. Jan Sierksma, die zit ook op die list. En toch wel verrassend, vind ik zelf. Johnny Jansen. Johnny Jansen. Ja, die heeft natuurlijk, die is daar toch een beetje mijn gedog voor die in. Over Jervin DNA gesproken. Nou ja, die het sowieso het Jervin deed. Had het denk ik dat die Jervin. Nee, maar had er 24 jaar werken volgens mij. Als iemand dat heeft, dan is hij het wel. Ja. Sorry, die namen we toch weer neemt. Dat is ook wel grappig. En een gerucht bij Rode JC, wat roer zit in Limburg, dat is de trainer van Rode JC, Bassie. Nou, maar dat is hierheen gaat dan. Maar waar komt dat gerucht waar dan? Ja, vanuit Limburg. Oh. Ik zit 2 keer in een podcast van Rode JC-fans, van Cambuur Rode JC. En ze zijn daar totaal net te spreken over Roda, de spelers, maar ook over trainer Bassie Bum. Nee. Dus ik snap het gerucht, want zij willen van hem hoor. Maar ik zou net weten waarom Jervin bij Bassie Bum uitkomt. Oké, de vraag is natuurlijk wel van waarom bellen ze net gewoon mij als tussenpauze Gert-Jan Verbeek? Dat zou toch heel erg logisch zijn? Dat denk ik zelf. Wacht even. Telefoon. Wacht even. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Nou, Gert-Jan Verbeek. Nou, dat is toch toevallig? Ja. Toevallig. Ja. Is dat zo, Gert-Jan? Hast nou echt zo'n van, zolang als Hansma technisch directeur is, dan word ik geen trainer bij Jervin? Hast nou dat zo'n? Nee, er staat me niks van bij. Er staat je niks van bij. Oké, maar hoe komt dat gerucht dan toch de wereld in? Ja, geen idee. Nee. Want ik kan me nog heugen, als do heeft altijd een sign van, als Jervin mijn help nedig heeft, dan kun je me altijd vreten. Ja, dus daarom zeg ik al, er zou een tegenstrijdigheid zijn. Dus ik weet ook niet hoe dat komt. Nee. Ik denk dat het wegkomt op het feit dat mensen aan mij wel eens gevraagd hebben, is het niet wat voor jou om technisch manager bij Heerenveen te zijn? En toen op een gegeven moment hebben ze Hansma benoemd. Of Hansma werd benoemd. Ik zei, ja, zolang Hansma daar zit, word ik geen technisch manager daar. Ik zei, dus dat is, ze kiezen voor Hansma. Ja, waarom? Ik zei, dat weet ik niet. Dan moet je de club vragen. Maar dat heeft niks te maken met het feit of ik niet met Hansma kan werken in een andere functie. Nee, het is volgens mij Bossa dat zo denkt dat zolang Hansma de technisch manager of directeur is, dat de kans heel liet is dat daar onder hem dat ik trainer wist. Dat is Bossa, toch? Ik zou niet weten wat Hansma op mij tegen heeft. Ik heb nooit iets met Hansma in het vet gehad of zo. Maar ze zullen een profielschets hebben. En daar zal Hansma wel mee op de leur zijn om te kijken naar een geschikte trainer. En aangezien ze al een tijd lang weten dat ze een nieuwe trainer nodig hebben. En
mij nog steeds niet benaderd hebben, dan zal ik wel niet in de profielschets voldoen. Maar dat heeft niks te maken met dat er iets zou zijn tussen Hansma en mij. Nee, dat is het oors. Ja, maar het gaat er uiteindelijk om, als we het houden, een tussenpauze, hè, als we daar nou in eerste instantie naar joggen, dan gaat het om een wedstrijd of 8. Stjist er daar veriepen dan, Gert-Jan? Zoest dat wollen? Ja, ik heb altijd. Ik ben nu, even kijken, 2008 ben ik weggegaan. Dus dat is ondertussen 17 jaar. Heb ik altijd gezegd, als Heerenveen mij nodig heeft en ik kan wat betekenen voor de club, sta ik daarvoor open. Maar daar gaan gesprekken aan vooraf. Eerst moet er welwillendheid zijn bij Heerenveen. En voor de mensen die iets te zeggen hebben, die moeten zeggen van nou, het lijkt mij een geschiede kandidaat voor een bepaalde periode of voor een bepaalde functie. Dan ga je in gesprek. En zo zijn wij ook een aantal jaren geleden met een aantal oud-gedienden, voordat Roosevelt een machtsgreep plaatste, zijn we in contact geweest met een aantal mensen binnen de club. Waar we zeiden van, nou ja, we hebben een plan. En laten we nou eerst dat plan met elkaar verder uitvoeren tot in detail. En dan de mensen daarbij benoemen. Nou ja, daar heeft Roosevelt toen een stok voor gestoken door zelf zichzelf te presenteren als zijnde de man die het allemaal beter wist. Nou ja, en dat was ook allemaal gewoon pro deo. Een aantal keren bij elkaar lopen brainstormen. En helaas is dat toen de tijd niet omarmd door de mensen die toen voor het zeggen hadden. Ja. Nou ja, nu zijn we een paar jaar verder. 4 jaar geloof ik Rosemond gehad. 3 jaar. En nu is Ferry de Haan er. Het enige wat je kan zeggen dat eigenlijk het nu voor het eerst weer wat stil is bij wat stiller is bij Heerenveen. Er is niet meer zoveel gekonkel als jaren daarvoor. En het is alleen jammer dat Van Persie dan nu, dus in die zin is er wel weer wat rumoer. Rumoer, er is lichtelijke paniek. Ja, nou, daar kan de club niet zoveel aan doen. In die zin dat ze het hadden kunnen tegenhouden. Maar dan heb je een hele ontevreden Van Persie, begreep ik, uit de berichtgeving. Dat Van Persie wel heel graag toch deze kans wil grijpen. En dat begrijp ik ook wel. Maar we gaan Jannik nog vertellen hoe u onderziek dat wij die in ha? Ja, vertel maar. Nou ja, dat kun je toch beter vertellen. Gert-Jan, wij hebben gedegen, dokistus van de man van de sportcast. Als wij ergens onderzoek naar doen, dan doen we gedegen onderzoek. En wij hebben de meesten, wij vregen van, waar vind je hem nou? Waar moet de nieuwe trainer worden van SC Heerenveen? Nou ja, we liegen er net om. Meer dan 90% die zou het Gert-Jan Verbeek. Nou ja. Dat verrast hij niet vol als mij. Dan zou ik zo zeggen, dan loopt de club geen enkel risico. Nee, toch? Nee. Maar wat zou dat toch het risico wezen daarop ze het net toch, Gert-Jan? Wat denk je zelf? Nou, dat heb geen idee, joh. Wat moet ik dan? Ja, maar jij zegt van jawel. Ze zullen wel het idee hebben dat ik te oud ben. Maar ja, dat ga ik alweer interpreteren. Ik weet niet waarom ze mij niet benaderen. Dat moet je aan Ferry de Haan vragen. Want die is in eerste instantie daarmee mee voor verantwoordelijk. En Johan die is nu erbij gekomen per 1 maart. En die met z'n tweeën zullen toch wel een lijstje hebben met namen. En daar zal ik wel niet op staan. En waarom ik daar niet op sta, geen idee. Ik bedoel, ik heb toch geen slechte ervaring bij Heerenveen. Ik heb Heerenveen toen de tijd goed achtergelaten. Ze hebben daarna zelfs nog de beker gewonnen. En dat het daarna een zootje lange tijd is geweest, daar had ik ook geen debet aan. Ik bedoel, dat zat ik bij andere clubs. Ik heb altijd ben ik supporter gebleven bij Heerenveen. Ik kon regelmatig kijken, zo niet als analist zijn en dan wel als supporter. Dus en volgens mij heb ik mij ook nooit negatief uitgelaten over Heerenveen. Natuurlijk had ik een mening over de manier waarop het ging bij Heerenveen. Met Rosemond, met Veenstra. Ja, dat verdient geen schoonheidsprijs. Dat is gewoon jammer. En daar had ik wel kritiek op en commentaar op. Maar ik was ook hartstikke verheugd en blij om te zien dat dit jaar bijna bij alle wedstrijden het stadion weer goed vol was. Dat is ook lang geleden geweest. Hè? Dus er was toch weer een positieve vibe in het stadion. En het voetbal was nog niet altijd even fantastisch, maar je moet ergens beginnen. Zeker. Dus als morgen Johan Hansma onder de telefoon hingen, dan neemt ze ook gewoon op. En dan komt er een goed peteer. En misschien wist u dan wel de nieuwe trainer van SC Heerenveen. Ja, maar als jullie bellen, neem ik er ook op. Zeker. Ja. Maar in dit geval bellen ze toch u, hè? Ja. Maar we kunnen misschien wel nijtje brengen dat Gert-Jan in kwarten als trainer actief is in het Abelensa stadion. Zeker. Sabisa, de 22 maart zit op de bank. Ja, dat is een zekerheidje. Of ik moet ziek worden, maar daar ga ik niet van uit. Wij allemaal niet. Dus daar heb ik ook heel veel zin aan. Het lijkt me hartstikke leuk om op die manier een keer weer op het veld te staan als analist. Dat ik als analist aan de lijn sta. Ja, dat klopt. Ja. Waar sjuist het meest uit, Gert-Jan? En welke speler om die weer in actie te zien of om die gewoon weer te zien?
Nou ja, dat zijn natuurlijk een heleboel spelers waar je gewoon een hele goede relatie mee had in de afgelopen... ik ben natuurlijk in 1994 begonnen in het nieuwe stadion als assistent. Toen ben ik net gestopt. En toen waren er een aantal jongens waar ik zelf mee gevoetbald had. Die speelden in het nieuwe stadion. En dat heb ik gedaan tot 2000. En daarna ben ik van 2004 tot 2008 hoofdtrainer geweest. We hebben ook heel veel spelers zien komen en gaan. En aan al die jongens heb je herinneringen aan. En eigenlijk alleen maar positieve herinneringen, want dat was een hartstikke goede tijd. We hebben met Foppe vaak ons gekwalificeerd voor Europees voetbal. We hebben zelfs Champions League voetbal gespeeld. En ik heb ook 4 jaar lang Europa mogen intrekken met de boys. En dat zijn onvergetelijke avonturen die blijven in je hoofd geprent. En die neem je mee. Ja, Ian Namme. Ik wil toch een Ian Namme. Welke speler was nou echt, verheugt hij echt op? Nou, ik heb het wel heel vervelend gevonden dat ik nooit afscheid heb kunnen nemen van Alfonso Alves. Ja. Dat dachten wij al. Die was vertrokken en die heb ik nooit weer gezien. Dus dat wordt een dikke knuffel straks. Nou ja, op een standje, hè. Dat kun je natuurlijk even. Daar reken ik eigenlijk meer op bij die. Dat is tenminste even de mantel uitveegt en dan komt die knuffel misschien later. Ja, zou ik misschien nog een boete kunnen uitdelen aan hem? Ja, maar ik heb nog 1 vraag, laatste vraag, Gert-Jan. Wat is nou, nevens die, de meest geschikte trainer voor SC Heerenveen? Neem eens een namen. Kijk, het is hartstikke... Johan Hansma heeft een hartstikke lastige opdracht gekregen meteen in zijn eerste werkweek. Want ik zei al, niet iedereen is vrij. Ik hoor ook namen voorbij komen als Bassi Pum en Ricky Kruijs, die op dit moment in de KKD aan het werk zijn. Maar ja, die liggen vast. En het is inderdaad nog maar voor 8 wedstrijden. Dus ja, en als je dan kijkt naar de spelers of trainers die op dit moment vrij zijn, ja, dan kom je al snel terecht bij een Dick Schreuder of zo, volgens mij. Ja, Dick Schreuder, maar het kind zet te wijzen, dat zeggen ze bij SC Heerenveen, dat Schreuder ook al een club heeft. Oh. Die is net beschikbaar. Nou ja, dan heeft hij waarschijnlijk al voor volgend seizoen getekend. En dan gaat hij nu niet voor een paar wedstrijden bij Heerenveen aan het Nee, werk. precies. Ja, dat begrijp ik ook wel. Dus die valt hoor. Er bleef eigenlijk maar 1 uur, Gert-Jan, voor die eerste 8 wedstrijden. Ja. En die hebben allemaal een telefoon. Ja. Ja, maar dan zou ik maar even met Ferry gaan bellen in plaats van met mij, want dat schiet niet op. Oké. Maar dat hebben we wel gedaan. Dat gaat niet gebeuren. Nou ja, dat weet ik niet. Ja, ik had de vraag wel gesteld door Ferry. Natuurlijk had die vraag gesteld. En dat kan net gebeuren. Maar dat weten we toch al wel. Dat weet Geert-Jan, ja, die zullen net van Als we er Ferry... een beetje druk op zetten, jongens, kom op. Ja, wij als influencers Ja. zullen dat wel vork al krijgen. Maar om Geert-Jan toch ter... Ja, ik zou het hartstikke leuk vinden. Ik zou het een goede keus vinden. Net omdat Geert-Jan al aan de telefoon is. Maar Nou, ja, misschien eigenlijk wel even slijmen. Oké. Goed, nou, we wachten het al, jongens. Gert-Jan, Elsvo, hartstikke bedankt. Dat is even aan de telefoon komen woerst. Oké, is helemaal goed. we bellen ons weer. Tot 22 maart. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ja, want ja, ik heb wel praat met Johan Hansma. Hansma zei van, ja, hij had dat zijn in die kranten, in de Telegraaf. Kunt je dat zijn te hebben? Nevens mij. Roelof zei het toch echt? Roelof is hem laatst zien aan. Ja, in de persruimte, Ja. vooral in de wedstrijdje in AZ. Nou ja, maar dat maakt niet uit. Maar goed, Zo, en- die nuances zitten we dus nou in. Dat, wat bedoelst hoe dat... Nevens mij zei de Sto dat Gert Jansen daar zijn had dat zolang Hansma technisch manager. Maar goed, de kist het inderdaad nou op ik, 2 manieren interpreteren. En inderdaad, zoals Gert Jan het uitleidt, dan denk ik, oh ja, maar nou bedoel Zo, ik hij het. bedoelt net van, als zolang Hansma er zit, kom ik er net. Maar hij weet wel dat zolang Hansma de technisch directeur is, wordt hij waarschijnlijk net vregen. Nee. Nou, dat is het. Oké, ja. Maar, Nou, dat zei maar wat zei Sto dan van? We weten toch alle jaar wel dat Ferry de Haan hem net wol. Wat bedoelt Nou ja, hij ik dan? ben er net heel uitgebreid op mijn Ferry hoe trok ook van waarom ze zo'n Geert-Jan van Beek net belly zoen. Maar die belly ze net, dat is gewoon gepasseerd station. Dat gebeurt gewoon net meer. Dat, ja. Want, En is er nog een argument voor? Daar ben ik net, ja, dat is een gesprek met de context en van er vallen wat namen en dan ja, die gaan we niet bellen en dan nou ja, dat meer weet ik net. Oké, nou goed. Er wie natuurlijk ook nog het verhaal van we kunnen Henk Brugge ex-zitten litten en dan accepteren we de boete. Ja. wat is de boete? Ja. Ja, dat is dus een probleem. Want dat weten ze bij Heerenveen net. Nee. Want daar gaat een licentiecommissie erover. Ja. En die komen dan eerst bij elkaar zitten. En dan wordt er bepraat van oké, hoe goed hebben ze hun best dienen om überhaupt een opvolger te zieken. Oh ja. En dan bijvoorbeeld bij Vitesse, nou, die hier natuurlijk financiële problemen. Dan krijgen ze eerst een waskoging. En dan krijgen ze nog een keer een tweede waskoging. En dan krijg je puntenaftrek. Want als je seizoen van... Dat willen we net. Nee, je wordt geen punt nodig. Nee. Dat wil Heerenveen ik zeker. Maar dan is het dus heel tactisch van Heerenveen om al die namen Ja. vallen te litten Ja. die ze benaderen, hè, zodat ze naar een licentiecommissie Kijk, zo ontonen goed wij kennen. ons best doen. Kijk eens wie wij allemaal wel niet benaderd hebben. Maar die boete, stel je voor die boete, ik neem eens een bedrag, is €24.000. Totaal. Per wedstrijd. Per wedstrijd. Per wedstrijd. Nou, we hebben toen zo'n wedstrijden. Dan hebben ze toen €174.000. Ja, dan helen ze de play-offs. Wat kost een trainer?
Ja, veel meer. Ja, dus dat is goedkoper. Maar ja, daar is Nou, wel van die gelijk. periode. Hellen ze de play-offs. Ja. Eigenlijk moeten ze dus een trainer hè, die de play-offs net helpt. Nee, maar stel, misschien is er van Zimmer wel een trainer beschikbaar. Dan zei kijk, Johnny Jansen, die had nog in het contract in Zwolle. Dus daar hoeven ze van Zimmer niks voor te betalen. Nee, die is transfervrij. Maar ja, stel dat die boete inderdaad geen punten kost. Want volgens dan mag je natuurlijk zo snel mogelijk een stroomman hebben Ja. of wat dan ook. Ja, Want, een Strootman, dat is ook nog ja, een optie. dat is ook nog een Die optie. zet Foppe de Haan op een bank. Ja, Die is 84. Nou ja, weet ik niet. nee, Sorry. iets jonger. 82. Riemer is 84. Die is Het 82. wel DNA van Heerenveen. Hij zit ja, het DNA, Heerenveen. Ja, vinden we dat? Volgens mij best ja, wel niks. Ja. Foppe de Haan, het Heerenveen DNA. Mooi kop. Ja, toch? Ja. Trouwens, ik ken Nijtje. Oh. Ik ken Nijtje. Zo, ja. Nijwieken, Prima. Foppe de Haan on deze tafel. Ja. Misschien wel. Ja, ja. De nieuwe trainer ja. van FC Heerenveen. Ja, Ja, daar kunnen we het dan wel even over gaan. Ja. goed, je zit natuurlijk wel een beetje Denk van ik jook. Want dan zet je Foppe de Haan op een bank. En dan doet Henk Brugge tot al het werk. En dan zit hij daar alleen nog omdat hij de papieren heeft. Nou ja, prima toch? Nou, Een beetje wat Cambuur. Ik berg mij de nijtrainer. Is dit nu al een bruggetje? Ja, de mat Cambuur, maar er een nijtrainer in de staf komen. Maar de bleut ook een trainer. Peter van Wag. Een hoofdtrainer, die bleut. Die verlengt voor tweeën. Dus die zit dan in Henk de de Jong, dugout. even namen nemen. Ja, Henk, precies. Henk de Jong verlengt. Ja. Met waar hier. Heel Ja. kritisch, hè? Ja. Nou ja, dat zou je een beetje vergelijkbaar nemen kennen. Want er moet een assistent onder die het coach betaald voetbal heeft. Dus Om het in de, op termijn op oer te termijn nemen moeten van nemen. Henk Ja, de Jong. dus de Soenjeksa's is ik kennen. Dan is Henk de Jong is maar in dit voorbeeld een beetje de foppen die er wat naast zit in de dugout. En de Maar wat assistent. denk je, Andor? Ik heb toch wel het idee dat de rol van Henk de Jong wel wat verloren is in die nieuwe constellatie die het Cambuur verrekend had. Ik weet niet Ja. of dat dit seizoen al Ik denk direct het slag net. is. Zil. Ik denk het nog net. Dat zal wel in. Als je wat wel een feit is, Henk de Jong die had meestal om hem heen sammelen de oranje jaren werd er goed maar geerwerkje ken. Dat is een Peter van der Vlag. Dat is jouw handen op je buik. Ja, die man het verder. Dat is intussen dus ook Jeroen Burghout. Want Henk de Jong die woer dat Burghout naar contract krijgen. Dat bent twee meesken die het nou deels noodgedwongen, want Van der Vlag had net de goede diploma's. Deels ook omdat Cambuur het net wil, Burghout die het voortgaan. Dat betekent dus dat Henk de Jong zijn vertrouwelingen, om het samen te zeggen, in de ster voor kwijtraakt. En die vertrouwelingen die kun je wel, ik wil weer opbouwen met een eigen assistent trainer, want dat heeft die mijn Burghout uiteindelijk ik die en mijn Rijnsma. Maar ja, ze zijn wel meesken om hem heen om het voorthelien. En ja, ik denk net dat het onuus is om daar een conclusie te loeken. Wij kunnen het alleen nog constateren. Het is wel zo. Dat ben niet we. En dan Ja. laten we de orenmeesken hun eigen conclusie loeken. Maar wat vindt Henk de Jong dat Burghout voortgaat? Dat heb ik een vraag, Juster. Oh, even jaren? Zullen we dat wel? Gewoon even jaren. Daar mag ik officieel niks over zeggen, want het is net officieel hè, wat er gebeurt. Dus daar mag je me eigenlijk na de tijd vragen dat alles duidelijk is. Hè. Daar moet Lars Lamboy zien, zeg je hoe of hard, maar ik denk Lars, dat die hun zegje daardoor doen. Daar ken ik niks over zeggen op dit moment. Laat er kerst me gewoon vragen. Nee. Even wachten dus. Even geduld. Ja. Even geduld. Maar ja, want Cambuur jou morgen geeft een... Ja, want daar wie ik dus een beetje mee dwaalde. Dus wij zijn toen jetten wij dat. En toen ben we even naar Lars Lamboy gaan. En dachten gewoon de wijze woorden van collega Rolf de Vries. Ja, Ga mooi, nou mooi, vooral mooi, even mooi, vragen mooi, bij mooi, Lars. mooi, Ik denk, mooi. ik ga het even Lars vragen. Weet je wel? Je hebt wel leerd. Goed, hè? Nee, maar dat... Ja, maar dat ik Maar- op mijn maar leeftijd Lars- nog de flexibiliteit heb om dingen van die te leren. Dat Nee, mag ik ik doe niet aan leeftijdsdiscriminatie. Dat is hè? weer. En Lars Lamboy vertelt altijd weer niet. Dat weten we. Nou, en hij, Stuk voor jou een net 80. altijd, want hij had mij zijn, ik neem altijd de telefoon op. Ik kan nou uit ervaring vertellen, dat is niet waar. Nee, hij had ook een keertje Roelof zijn van Dennis van der Rees is niet benaderd. En vervolgens is hij toch wel benaderd. Ja. Dennis van der Rey. Hij wie toen in dat stadion Ja. waarschijnlijk nog net benaderd. Maar dit is geheel in al flauwekul. Dat is al wel weer, maar dat mag het net ook in. Ik ga Lars spreken. Waar gaat het over, zei hij. Ik zeg, het gaat over Jeroen Burghout. Nee, zeg ik nu niks over. Oké. Wanneer wel? Nou, toen kwam Tiesdy uit de koker. Morgen. En morgen om jou te draaien. Ben wij welkom in het stadion. Ik heb na de wedstrijd van Den Bosch even met Burghout praten. Die is er echt bij, het iets in mijn zijn. Maar morgen dus wordt dus op een persconferentie bekendmaken dat Cambuur net via de git, maar Jeroen Burghout is dat hij al lang bekend is. Ja, precies. Maar ja, dan kunnen we wel een vraag stellen. Dan kunnen ze pas op reageren. Maar dan kun je erop reageren. En dan kunnen wij ook de vragen stellen die wij stellen willen. Oké, maar goed, een vraag, want de naam is nou al een paar keer van. Dennis van der Rey. Die hien ze op het eeg
als vervanger van Jeroen Burghout. Ja, Maar die had nee zijn. Sterker nog, een weekelien, exact deze dag op Manje, had hij peteren aan. Mijn Cambuur, hij had mij diverse geledingen van de club zitten. Van mensen uit de staf van No, en directieniveau. En Dennis van der Ree, die had er echt serieus hoe nijtocht. Want ja, dat is natuurlijk wel een Cambuurman. Die had in Leeuwarden spelen, die had trainer was bij de beloften, assistent trainer was bij het eerste. Ja. Dus hij zei, ja, het Cambuur bellet, dan ging ik altijd luisteren in. Dus hij had op peteerwest, maar er zit ik bij, komt erbij, dat hij een nieuwe aanbieding kreeg had van Go Ahead Eagles om daar zijn contract te verlengen. Dus dat waren eigenlijk de keuzes die hij meidje moest. En hij wil heel graag haattrainer worden. En hij zocht dat perspectief bij Cambuur op de korte termijn er net is. Want hij zou dan assistent-trainer worden onder Henk de Jong. Maar je nog 2 jaar wacht je. Maar nog 2 jaar wacht je. En dan kun je wel een heel soort verantwoordelijkheden krijgen. Zoals, nou ja, waarschijnlijk ook wel de bedoeling is. Maar ja, je moet nog wel, als alles goed, je 2 jaar wacht je voordat je echt haattrainer wordt. En dus het een nee zijn. En dus dus het het een nee behoorlijk zijn. streek door de rekken bij Cambuur natuurlijk. Want Cambuur wie er misschien wel een beetje vanuit ging dat Dennis van der Ree dat wilde zoeken. Nou ja, Cambuur had hem wel... ja, hij wie gewoon een serieuze optie. Cambuur had hem benaderen, Cambuur wil hem helje. Dus ja, dat is een flinke streek door de rekening van Dus Cambuur. eerst Veldman nee bij Cambuur. Nou Dennis van der Ree nee. Ja. En Burghout gaat voort. Dus ja, dan moet een gat opgevuld worden. En nou ja, dan valt natuurlijk de naam van René van der Wijwer. Ken ik een streek doorheen, want die had het diploma coach betaald voetbal net. Dus die past net in dat profiel. Ik ben wel heel benieuwd wat ze dan wel mee komen. De naam van Ivar van Dinteren wordt al neemt. Ja. Coach van Jong FC Utrecht. Maar die had ik onjoen op eigen voort een stint te wonnen Ja. bij een... Skint in de club. belangstelling staan van Helmond Sport. Nou ja, dan logische wijze. Want ja, dat is ik iemand die dus... Maar zo wil elke niet een onder Henk de Jong werkje willen. Vreeg specifiek op mij. Ja, spreek ik aan die. Omdat we kijken in de lunchroom in. Nou ja, zo, wat je willen jaren is het loert. Dat, eigenlijk is dat hetzelfde wat Andor ik zei. Ze willen natuurlijk wel perspectief hebben. Dus als je weet dat je assistent trainer binnen en je wil de blauwen, dan kan ik me voorstellen dat je zegt, nou mooi club, Cambuur, Henk de Jong, prima, ga er werken. Maar als je trainers binnen als Van Dinteren of Van der Ree of Veldman en je hebt ambitie om haattrainer te worden en dan wil je assistent trainer bij Henk de Jong, wat de messias van Cambuur is, ja, dat is natuurlijk wel een dingetje. Want 1, die wil net zo snel op zitten zetten. En 2, hij had een contract voor 2 jaar. Het scheelt net vol hè, per maand verlien. Voor VVV uit. Dat die, VVV uit was de bottleneck, ja, jongens. precies. Ja. Hien ze Dus, daar van goed, aan? dat ja, maar natuurlijk bleef de druk heel grut op man als Attegraaf en Lars Boy om hem te ontslaan. Omdat ze weten dat ze dan het publiek heel bot chin hun krijgen. Omdat die door het algemeen toch heel erg achter Henk de Jong staan. Wat natuurlijk heel mooi is, vooral van Henk de Jong. En van het publiek misschien ik wel, dat je een boegbeeld hebt. Dat het zo mooi wijs als Jereveen zijn man hier bij Leaks. En dan mag ik net vergeten hoe lastig het voor de Cambuur-directie is. Want ze maakt dus in een zeker, dat bedoel ik ziekje die het Henk de Jong op termijn opvolgen maat. Maar elke trainer, nou ja, we hebben ons Charles Olteesjoen, die het naar Henk de Jong komt, die wordt langs de Henk de Jong meer laten lijn. Ja, maar het is wel de wijze waarop ze Henk de Jong, die weer toen, die weer toen ziek. En de verwachting is, ja, die weer beter is dan kan hij wel weer komen, want het contract dat erin terug, et cetera. Het perspectief weer oors dat Henk de Jong tekent voor 2 jaar en er wordt een duidelijk helder perspectief voor hem schreeuwen van na die 2 jaar. Weet je dan technisch manager, ik neem maar iets, of ze zeggen van, nee, dan ben we clear, dan houd ik ermee op. Als dat duidelijk is, dan wordt het voor mij trainer wel wat makkelijker. Dus juist nou, ik bedoel, wij hebben het nou, weet ik hoeveel Ierletter nog, hoe Gert-Jan Verbeek, die het in beeld is, omdat er stond onder knikker is bij Jereveen. Dat krijg je met Henk de Jong natuurlijk ook. Want als hij over 2 jaar, of eventueel nog 2 jaar, weet ik het, maar als hij je neemt en hij wordt technisch manager of scout of iets, altijd, als er iets aan de hand is, zal het publiek om Henk de Jong op. Ja, behalve als de trainer het goed doet. als de trainer het goed doet en de trainer wordt ook kampioen. En maar het natuurlijk mooi nemen dat Henk de Jong een orentype trainer is dan de nieuwe generatie trainers. Dus je zag een types als of het nog Farioli is of Anne Slot of Van Dinteren of dat zijn meer de type trainers die bezig zijn met high intensity sprints en meten en weet je. En Henk de Jong is natuurlijk net een minder trainer, maar dat is wel op een oren manier een trainer dan de nieuwe generatie. En ja, als er dan zo'n naaie, wat dat hier ik dan wel een beetje het viel, als een naaie assistent-trainer er eventueel invoegen wil, of de keuze had, ja, dan moet dat wel een beetje stroken, maar ook hoor. En dat is wat ik bedoelde. Ja, oké. Dat is hier. Dat klopt. Ik vind dat we dit goed uitlijn hebben. Ja, zeker. Weet Of zeg je trouwens, het zelf? wat ik nog een optie wie, misschien voor SC Heerenveen, om een trainer aan te helpen en dan gelijk we die aan.
En dan Want hij is kan weg voor jou. Henk Brugge weg jou weer Ja, zitten. maar Als we nou toch van gaan broeken. Dat is echt wat. Kunnen Hè? die man die hier zit maar voor op een keer bij die... Nee, maar dan ligt het toch net verliezen. Natuurlijk wel, waarom niet? Nee. Maar dan doe je het toch voor de club dan? Voor de club. Als dat Ja, kind. maar dan maak je... Dat moet echt de allerlaatste... ja. Dat kun je van zo'n club gewoon net vregen. Nee, dat kun je gewoon Nee, net kun je maatje. net maatje. Nee. Maar Rolf heeft er minder moeite mee. Heb ik wel ieder Nou gaten. ja, dat wil ik wel- dan maar dat niet wel gaan. de allerlaatste optie wezen hier. Goed zo, Nee, maar jongens. dat kan wel een andere Van je hem optie alle treien. Van je hem alle treien. Geert, waar wordt de kampioen van de KKD? zijn. Nou. Zo. Ja, ik Nou, zou begin met de toch moeilijkste. op Volendam. Oh, Ja, zo. Roelof, Volendam? Volendam. Ja, Andor? Nou, dit is zulke zaakkundigen. Dan ging ik mij ze mij van. Ja, maar Saoud het is Volendam helemaal net. Nee, maar Nou, nee, dat wil je. Het is kijk de Ajax. Hoe ze winnen, doorgaan, dus je maar was ze nog winnen winnen alles. alles. ze winnen. Muren Tamelijk blesseerd. essentieel. 6 punten voorsprong. Ze winnen. Ja. Misschien Ik denk- verliezen ze van Cambuur, sneuren, maar alsnog nog we zijn wel kunnen. kampioen. Maar Oké. daaronder sneuvel ik nog wel wat punten. Joentje en Telstar, die zitten in de fleur. Die winnen bij 4-0 van de nummer 2. Zo. Die kennen de nummer Zo. 1 en ik wel oprollen. Maar goed, Jim zei ze alle treien eensgezind Volendam. Ja. Waar wordt er dan twadde, Geert? Ja. Dat is een moeilijke vraag. Even tussendoor, waar denk je dat de kampioen wordt? Ja. Want we Nou ja, doen het maar Jim zo. zei, ja, we doen het maar zo. Dan zei ik ADO Den Haag. Oeh, ja. Ja, nou, ik denk dat ADO Den Haag de nummer 12 wordt. Die is precies op tijd in vorm. En had precies op tijd een goede dit binnen de belangrijke man. En daar zitten ze goed in. Dus ik zei ze ADO Den Haag. ADO Den Haag. Cambuur Leeuwen. Cambuur. Ja. Ja, dan... ik vind ADO, die heb ik in actie zien. 2 keer dit seizoen Cambuur. Ik vind dat zo'n matige ploeg. Er zit Ik echt... ben groeit. Maar Ja. die doet het op een hele oren manier. Dat komt net op mooi spul. Die gooi de beuker in. Keepertje, En dat is keepertje. succesvol. Die halen die rotier uit Eindhoven. Boem. Ja. Wordt gelijk besliste doelpunt. Ja, die Ah, valt. Dus, zoals ADO. Ja, of Dordrecht. Dordrecht. Ja. Die vind ik voetballend een stuk beter als ADO. Maar even wachten hier. Als ik het goed heb. Ja. Cambuur spelen Joentje in Dordrecht. Ja. Ja? Ja. Cambuur krijgt dus een pak slaag? Nou, dat zeg ik net. Misschien wint Cambuur wel, maar ik denk dat Dordrecht tweede wordt. Oké. En dan zei ik, ja... Het zou wel een beetje raar zijn om Volendam net te nemen. Dat Volendam nog boeten de top 2 kunt. Nee, dan denk ik dat Volendam 12 wordt. Dus ADO, Ian, Volendam 2 en Cambuur 3. Ja, het zit al heel dicht bij Ja, elkaar. al heel Maar dicht bij van elkaar, ja. Cambuur zit Heel natuurlijk dicht een heel lastig programma nou. Maar ze doen het goed. Want ze jou haast niks voor. Nee. Toen zei En- het echt van Cambuur heeft de beste verdediging. Of zei de dat niet? Nee, dat zei Andor. Maar op 10 vraag. Maar Minst gepasseerd, dus dan ben je de beste verdediging. Juist. Zo'n van de doelpunten zien. Ja, dat is echt fantastisch. En bovendien, de laatste 3 wedstrijden net een schot op goal gewoon. Dus ze verdedigen ook op een manier die een zinstandaard idee krijgt van we komen er net terug. Dus daar kun je niks van zeggen. Dat is hartstikke goed. Het stiert gewoon. Want een aantal weken geleden, wie het nog even de vraag van Mullum naar dat eigen doelpunt in top os. Toen had er wel wat sprake van West dat hij misschien zijn basisplak verliezen zo, een smant. Nou, uiteindelijk is dat net teruggegaan. Nee. Soeren die het zien paard Soeren eindelijk werd wat goed, voelen jongen. hier. Die Die wiet werd in goed, Den jongen. Bosch echt Die heel werd goed. echt goed. Het stiert gewoon goed. En nou ja, je zag het in de Eredivisie aan Ajax. De minste 10 doelpunten. Het spul is net om aan te gluren. En het is totaal geen Ajax-DNA. Maar ze winnen wel. Ze staan wel bovenaan. Omdat ze de minste 10 doelpunten voor het jou. Maar, Wie dat- maar ja? dat is bij Cambuur even niet zo is. Want de eerste helft van Cambuur zit in Den Bosch. Ja, ik ken een protosege van Den Bosch, want die zit echt zwier in de dip. Ja. Maar ze dienen het wel goed. Ja, ze voetballen echt prachtig. Ja. Echt mooi om te zien. Opvallend moment dat we naar ouderin van de wedstrijd, Den Bosch Cambuur. Want dus die Henk de Jong werkelijk minutenlang te praten. Maar de onvallen van Den Bosch, Byron Burgering. De Rios Boeten, ik heb het één opzocht. Nog een doelpunten, zeker. zo'n assist. Ik snap Henk de Jong wel. Burgering weer een van de meest actieve en meest gevaarlijke Den Bosch speler. spelers. in Is deze er Rios wedstrijd. Boeten? Ja. En dat zou dan misschien wel de opvolger wijzen kunnen van Remco Balk. Ik denk dat Burgering zelf wel een stap heen gaat onkin. Als Cambuur promoveert, dan zou je een optie zijn. Maar ik Ja. denk dat hij naar de Eredivisie kan. Ja. Wist u dat nog, Geert? Waar wie een Orne Simmer in Epe bij een oefenwedstrijd tussen Cambuur en Den Bosch. Bij 28 helften ongeveer. Ja, precies. Terwijl 28 oerlang- helften van 60 minuten. Hoe lang kans hij moest. Henk de Jong, die zie ik weer, die op een stoeltje achter de goal ziet. Ja, weet ik nog, ja. Ik weet net als het toen al voort wie is, want het wie in de 28e helft zo ongeveer. Het wie de fjouwe treien van Den Bosch. Burgering die het op 30, 34 meter van de goal zit. En die shit me Ja. die bal daar Ja, die hekte finaal was in de kruising. Ja. Dat toen zei je al van dit is best een jongen die goed voetballen kent. Want hij kwam van amateurs, wie eigenlijk nog vrij onbekend. Maar just hoe die hem ontwikkeld had. geweldig. Hij weer de beste speler van Den Bosch. Ja, dan kan die echt wel een stap naar de Eredivisie, meidje, denk ik.
En dus net naar Cambuur. Ja, Cambuur Ja, moet het dus eerst... Cambuur promoveert. Maar ja, dan was dat 4e play-offs van Never Jim. Oh nee, Roelof zei het, ze willen nog het worden. Zeker. Nou, Dat, vies ik dat mat op appeltje. basis van een Spielersburettingen staat? Nee, net maar. denk ik wel, wel, ja. Maar wat neemt Excelsior net meer opvallend genoeg? Dat vind ik Nee, maar die wel, bent helemaal kwijt. Nee, weet ik. Maar ja, goed ploegje toch? Zeker. Duivenstein, nou Ik zie trouwens nog even te denken aan dat telefoongesprek wat we niet kregen hier bij Gert-Jan voorbij. Oh. Maar zei hij nou 2 keer Roosevelt. Roosevelt? Ja. Oh, is dat het is van die Kees Rosemond? Ja? Ja, klopt. Dat is wel een Ja, dat keer. ik. Ja, toch? Al 2 keer daar. Ja. Roosevelt. Presidentje. Nou, die hier een goede verstandhouding, denk ik. Wat denk je hier? Hè? Maar Oude ik Amerikaan. meer verstand van voetbal dan Roosevelt. Namens Riemer. Dus ja. Ja. Wel een hoogtepunt in mijn carrière. Zo jongens, is het toch gezegd. Ik heb een pensionsvraag, jongens. Een pensionsvraag. lekker Roelof, Ja? Visto dat Timo Klompen weer waarom wat in de technische staf? Ja, zeker. 100 punten. Ik was grappig naar altijd naar de podcast met Tieme en naar de podcast van Sander krijg ik berichten van mensen. Jongens, wat ben dat fantastische praten zo voetbal. En ik kreeg er nou ik van Sander van der Heijden en Tieme Klompen moeten in de technische staf van Heerenveen. Dat gebeurt net, maar Ja, nou, dat Likken we toch fantastisch? Nee, ik deed reacties. En Ja, dan hek ik weer wat reacties van mensen die wel dicht bij Sandal staan. En nou ja, toen Burghout eruit. En dan komt er weer berichten Ja, binnen. ja. Dan kan Sandal er wel in. Ik zei, nee, ik heb waarom nee. Sander die had duidelijk gewoon, hij won net. Krijg bericht van hem, als hij hem moet betalen, doet hij het. nee, maar dat had hij toch ik zijn eigenlijk min of meer. Ja. Net on the record zo Ja, volle, maar dat is Sander wel zo. had net het diploma, dus die valt af. Nee. Met Sander en Henk, dan kan er een boel. Ja, maar dan zet Cambuur dus weer Ian bij Henkdel, die voor jou handen op in je buik binnen. Ja. En dat is net volgens mij wat ze Nee, juist dus net willen. nee, Dus maar denken wij dat het net Dus gebeurt. denken wij dat het net gebeurt. Nou, ze wat presteren. Dat is wat ze matten. Dat En klopt. dat lukt bij Sander en Henk als duo. Misschien als je misschien perschef bent, Kesto, dan had je Ja. toch wat kwartere lijntjes met Lamboy. Nee, Misschien maar neemt het die hij dan zei wel dus, op. Hij zei Ja. dat klopt, dus dat denk ik toch. Dat klopt net, jongens. Dan moeten we daar toch even op wat jipper op ingingen. De trainer weet dat gift Dat is geen per se. Jongens, wacht even. Even voor de duidelijkheid. Die aan deze tafel, dat met name Do, handen omheen aan het einde van de rit, ik kon niks meer zeggen, zei, hij heeft een nieuwe perschef. Nou, dat had ik witten in het waarom, kan ik je vertellen. Allemachtig. Maar hij zei het, ik dacht het. En Anne Faber ook. Ik kan je vertellen dat er... Hebben we ontwikkelingen? Dat er geen ontwikkeling is nog. Nee, ja, ik moet je hem toch even teleurstellen. Er komen wel gesprekken, maar het heeft net zo volle herfst. En Sagrut is het echt net. En het wordt is nou net downgrade, hè? het reële beeld. Het wordt perschef zal ik net in de molen nemen. Oké. Gastheer voor de pers? Gastheer voor de pers? Nee, dat weet ik niet. Nee. Passevaljochter ken ik, hè? Ja, toch? We Cambuur is een grote club. Dan ik Passevaljochter heb- ja, meer. Ik bleef bij mijn eerste gok. Dus wel Geert een soort van spreekstalmeester voor de sponsoren. Geert kan smoek vertellen. Sponsoren voor de wedstrijd mooi bijpraten. Hoe Was dat bij Cambuur niet? Want bij Jervin had ze dan jeugdtrainers zei die dan in die business rond dan uitlezen hoe de eerste elftal speling gaat. En zulke dingetjes. En dat doet ik volgens begeleerd erin. Ja, maar Misschien- Dat doet Geert natuurlijk net. Daar ben ik dan net geschikt voor. Nee, maar Geert jouw de Een voorzetjes. tactisch verhaal. Geert zei het altijd Nee, hier op deze dat tafel. is van, niet. jongens, net de volle tactiek. Net de gewoon volle tactiek. Bal in de min Intenties en wel hollen maar. Lekker ballen. Ja. Oh, goed zo. Jongens, je weet joggersvragen. het Oh ja, het niet. zorgsvragen. Geert, Lippert Cambuur op dit tijd Bob zien storen. Nee, ik denk dat het wel reëel is. Ik heb ze volgens mij zetten op een 6e plak hè, in de Nostradamus Cup. Nou, 5e, 6e, 4e, 3e. Het maakt het al in net zo vol uit. Nee, dit is wel prima zo. Dit is prima zo. Wat Kan alles verder. Ja, Kan alles Dat verder. ben wel al in play-off plakken. Dus Nee, dat zegt ze. Geert. Maakt die Je divisie. is nou al op de pas van jochten te liegen. Dat is goed. Jeetje. Oké, Roelof, nog één voor die. Hoeveel dagen? Slecht, ja, realiseer ik me nou. Mooi, hè? Sorry jongens. Nee, Maar hoeveel dagen moet ik nog wachten voordat de nieuwe trainer presenteerd wordt? Mooie. Hoeveel dagen van informatie van er? Hoeveel dagen is het 4 april? Oh, Nou ja, dat Ik wordt nog jou niet lang ze- meer. Hey. Het is nou 10 maart. Binnen 3 weken en ik denk roen de 2 weken, maar vind ik wel dat ze het roen hebben. dat is 24 maart. Beetje na het Interland Ik denk weekend. dat het deze week wel meteen plak vinden, maar kandidaten en dan is dat dan het staan neemt de 12 peteer. Wat is eigenlijk die eerste keus? Robin Veldman. Veldman? Nou, wat nou nog mogelijk is. Hè, want dat is ook eigenlijk Pastoors is. maar die is net die mogelijk. valt net mooi. Dus als ze dat joggen uit het rijtje Veldman, Kruis, Sierksma? Sierksma, en Johnny Jansen ook wel ik wel leuk vinden. Dan kies ik denk ik toch voor Veldman. Ja. Ja, Johnny ik denk het Jansen zoekt wel maar uit. En die voor jij dan? Veldman. En Andor?
Gewoon, ik omdat ik naam. gewoon heel erg benijd ben naar zijn werkwijze. Hij is jong. Ja, nou, het was het juist bij jonge Nieuwland. trainers is dat ze vaak eerst een aantal keer op een bek gaan voordat ze echt tot wasdom komen. Coachen is een ervaringsvak. Dus in die zin zoek ik toch voor een iets ervarener coach gaan. En dan vind ik Johnny Jansen heel nog een minder optie. Oké. Nou ja, Nee, ik vond ik wel, niet net. nee, Als ik vond wel Johnny is verrassend welkom. dat hij Ja. toch weer op het listje zit. Johnny Maar Jansen. zonder Ronnie Pander dan. Nee, met Ronnie de Pander. koning van zijn Nee, Riester dat- Veer. ja. Hey jongens, Nee, natuurlijk dat wat hij we erbij. toch, we hier niet kijkt over Sander van der Heijden. Wat heb ik hier? Oh. Ik had hier nog Hey. het kriespakket van Sander van der Had er Heijden. niet net waar dan? Hij had er net mooi naam. Nou. En hij belde op. Hij zei van, weet je wat jongens, jou maar voor de prijsvraag. Nou, dat is hartstikke leuk toch? En Dus prijsvraag, mensen hè? thuis, Ja, Wolle Jim, een kriespakket winnen. Een origineel, limited edition kriespakket van Omroep Er zit Friesland. wel echt wat in. Oorspronkelijk bedoeld voor Sander van der Heijden. Oorspronkelijk bedoeld voor Sander van der Heijden. Ja. Maar, Nee, kijk wat nou, dat is toch zelf ook een kriespakket gekregen. En dan wist je precies wat erin zit. Nee, maar Roelof hier die Nee. Grutte. Oh, Rolf hier Bij weer een grutte. je meek. Wel even een dingetje. Bij je net te wasken. En dat is het voordeel met het versturen. Dat is dit wel op tijd verstuurd. Want het gebeurt ook nog eens dat we kaartjes versturen die net op tijd. Ja, dat sneu. klopt. Bij de mensen gewoon komen. Die Nee, kregen dus na het weekend de kaartjes van Jereveen AZ binnen. Maar dat is goed maken, hè? Is goed maken. Ja. De kaartjes van Jereveen Heracles, dat is een kraker. Die ben nou al... Nou, daarom dacht ik, we moeten het wel even nemen. Dan weten ze dat ze onkomende sneeuwtje vrij houden. Goed zo. precies. Even Sjen, Jereveen speelt het komend weekendje in Heracles allemaal. ja. Nou Geert, de vraag is eigenlijk... waar scoorde Van Jereveen in de uitwedstrijd in Heracles Almelo? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, dit is de prijs. Hij is net misselijk. Het is een origineel Omroep Friesland kriespakket. Oorspronkelijk bedoeld voor Sander van der Heijden. Dan krijg je toch wat in handen. En de vraag is dus, waar scoorde Van Jereveen in de uitwedstrijd in Heracles Almelo? sport@omroepfriesland.nl. Naam en adres, alles erop in de rond. We bedden net, we reageren wel. En dat gebeurt op tijd. Dat gebeurt zo vol op tijd dat alle producten die hierin zitten nog net hoe de datum binnen. Dus Oh, dit is een gewaagde uitspraak. Maar Die roosje. hoop ik. Die roosje toch keer als net ik hier ja. daar zit te zien, hè? Geert. Ja, Dat doet het me wat. Maar punt 2 is dat ik toch dat die functie van commercieel directeur wel wat verkeerd is. hè. oh ja, dat doe ik nog wel wat En best. ze zie ik nog een teammanager bij Jereveen. Zou dat net wat verkeerd werden? Teammanager bij Ja. Jereveen? Ja, Michiel de Boer had op. Wie? Michiel. Ja, Michiel. Had Michiel op? Ja. Is dat wat voor jou? Teammanager? Oh, hij is wel heel Jereveen? gretig. Wist dat ik een keer nog hard voor vregen ben. Voor dat hit dan hier een item in het programma en dat ging over chauffeurs van Sportclub Jereveen die de jongens opheden, de pol, met name de polder. Jeugdspelers. Ik mag graag autoreren. Ja. Dat liep me nou best grappig om bij die jongens op paard te wijzen. Ja. Wist wel? Ja. Dat liep me echt Gaat heel hij ook leuk. wel eens zo'n uitdacht, weet ik. Dat, die ken ik hier niet. Die likken die gewoon leuk. liep Ik me kijk gewoon wel eens leuk. bij, Dan heeft ik hij die- word ik graag autorieren. Dan Ja. is Ja. die haast voor vregen. Haast. Maar dat is... Nou, nee, net ja, vregen. ja, toen weer al een opmerking, maar ik kon zelf wel doen. Maar ja, ik hier dat toen net aan tijd. Maar ja, ik krijg daar gewoon wat meer tijd natuurlijk. Dus Die koers is grut. het zoekt Als je met pensioen ja, gaat. nou, ja. Maar het is wel een ondankbare taak teammanager. Hè? Want ze waren teammanager van Cambuur een paar weken lien bellen. De naaie Engelse onwinst, we zullen je naam nemen. Die zie je in de auto op wij naar het hotel. Maar ja, en die zie het in een schakelwijn of een automaat. Wie hier van de beide. Maar in ieder geval, hij hier er nog nooit in rieden. En hij moest in één keer aan de orenkant van de dik rieden. Nou, dat wie Saffel in één keer. Dus hij had hem maar aan de zijkant van de dik parkeerd. En hij had de teammanager bellen. Dat soort dingen moet je dan ook oplossen. Hey jongens, we zitten al op trein 50 minuten. Wat even wat meer vaartmaatje. Nou ja, Roelof, jongen, ga je Ja. gang. maar wat voor gevoel zie je er zo in de auto richting Eindhoven? Want ja, PSV als Die 6 honger weken ik net meer woen. Ik honger ik je net vol eten. Oh, nou, Oh, wat dan? er is een adresje in de buurt van Eindhoven. We mooien het nou maar net we mooien het nou maar net niet zeggen. Iets bij een 8. Nee, wel het gevoel dat dat je PSV meer dan terug te wonen hier, maar dat er misschien wel iets meer in zitten hier. En dat is toch spietig als je dan joggen naar die wedstrijd, dan winnen er eigenlijk 3 spelers van Jereveen die haar niveau hellen en misschien wel meer. En dat Noppert, Smans. ja, en mijn protégé, Brouwde? Brouwde. En die wiet je AZ ik goed, hè. Hij lijkt het wat sterker te winnen, om grutter te winnen. Dus ik, nou ja, Heeft u nog altijd die gaten in de sokken? Ja, hè? dat haak hem net naar vregen trouwens. Dat is dom, dat ik hem mee vregen man. Wist Ja, ook niks, hè. Dat vind ik helemaal is niks. goed voor de doorbloeding, zeggen ze. Ja, maar prima. Maar Weet nooit of gewoon- dat wetenschappelijk op bewezen is, weet ik net. Goed en alle goed zin ik hebben, ja. ja, dit is een HAVO-scholier, hè? Hij is die koeten van Brouwer Wolle Sjoen. Als je in Ach, 53 minuten zit wel ja, op meer tempo. tempo. Oké, meidje. Henk Brugge die zei dat Jereveen de play-offs winnen wol. Ja, dat Ja, wil ik. hij praat eens van de nieuwe trainer dan. Die nieuwe trainer, maar dat is een van. Ah, maar hij zit er wel naast. Maar dat is toch niet zo raar dat hij dat wil. Nee? Nee. Maar is dat ook realistisch? Nee, wil ik... En nevens die Nee, net, want pak nee. ons de begruttingen nog even bij.
Dan geven we nooit wat... nee, ik zou Ik zeggen... zoek nog optie. Is het net één wedstrijd dit seizoen? Of is dat volgend jaar pas, die play-offs? Volgend jaar, volgens mij. Want dan Nou, is nog het in de poes. vanwege het WK die ja. simmer. Ja. Dan ben bijvoorbeeld de nummer 16 van de Eredivisie. Die streamt er Ja. pas in de tweede ronde Ja. of in de derde ronde Derde in. ronde. Ja. In de degradatie. Nee, maar zoals het één wedstrijd is, heb je iets meer kans. Hey, ik wil toch even naar hoe Cambuur. Want hoe komt Cambuur de takamseizoen uit te zien? Want er een heel soort contracten erin. Kaskili is nou weer blessure trouwens. Maar zou het dom wezen om dat te verlengen? Ja. Ja, iemand die het 8 man blessurewest had van al ronde 2 hier. En nou weer een blessure En heeft. nou inderdaad, na alle gedachten zijn laatste wedstrijd spelen had. Wat heeft het precies? Ja, weer een knibbelblessure. Ja, Dus het is heel... dat moet je net echt meer bekend maken worden. Maar en toch zou ik het schande vinden. Ja, nou, ik snap het wel, want hij brengt wat. En dat brengt wie ik wel bij die wedstrijd op dat is bij Jong Ajax, idyllische sportpark de toekomst. Ja. Maar die vriendelijke Amsterdammers. Dus wel, en hij voelt in, warm ontvangst. Ja, mooi. Hij voelt in en inderdaad, hij brengt wat. En toch zit ik, omdat ik denk, ik weet net... Te blessuregevoelig, jongens. Ja, en Ik als denk die al van of qua blessure karakter... verkocht wordt of net. En dat die qua karakter in de groep past. Als het kies tussen Ottersen en Kaskili... Want het zijn beide rechtsbacks die het uit het contract in de zoek voor Ottersen hier. Oké, want net alleen nog Ottersen, maar ik Thomas Pol, Rinto, Smant, Alhaft. Nou ja. En alle huurlingen. Dus Ja, afvalaar begint ik al. Wat mat ze daar? Die zullen wel net lichter worden, toch? Dat is een twijfelgeval hoor. Twijfelgevalletje. En hoe komt het dan met Mark Diemers? Want Mark Diemers... Ja, het Cambuur net promoveert, dan kind Diemers ook voort. Hij had dan wel een 2-jarig contract, maar hij had wel een optie dat het Cambuur net promoveert, dat hij transfervrij voort kan komen. Pardon, jongens, we hebben het over Mark Diemers, de Leeuwarder. Mark de Leeuwarder. Is dit een primeur? Nee, het is wel bekend. Nou, net bij u. Is Nee? het bij u bekend aan deze tafel? Ja. Het Cambuur net promoveert... Ja, zei hij. Ja, omdat ik dat verhaal van hem wel eens had. Dus ja. Oké. Ja. Nou, dus geen primeur. Zo, hij is Nou, dan hebben we die klokken weer al, jongens. Nee, maar hebben we de klok even nodig? Ja, we hebben de klok dan even. is het een primeur. Ja, wel een primeur. hè? Wel een primeur. Lekker. Ja. Ik wil altijd wel een primeur hebben in deze uitzending. Nee, maar Dus als Cambuur net promoveert, is de kans groot dat Mark Diemers... Nee, dat zie ik Volgend. net. Dat maak ik stoten van. Dat zie ik. Als Cambuur net promoveert, kan Mark Diemers eensidig besluiten om voor te gaan. Ja, En als gaan we hij niet ziek wordt, doen, dan is de kans groot dat hij ik voortkeert. Want hij wil in de Eredivisie spelen. Het leerst maar Cambuur, maar stel dat dat net kan, ja, dan beziekert hij dat misschien op een andere manier. Oké, nou, toch nog op een valreep. Nou, ik heb het idee dat Geert er wat van vindt. Ja, hij had voor Cambuur kiezen. Wacht even, de Wist, hij is verste harker van uw podcast. Zeker. Spreek hem persoonlijk om. Nou, Ja. beste Hoe oud is hij Mark. nou? Hoe oud is hij nou? Wacht even, hoe oud is hij nou? Mark. 31. Nou, beste Mark. De best 31 hier. De hast bewust kiezen voor Cambuur. De hoeft het net voor een hongerleentje te dwalen. Er is al je wat goed. De wenners zijn in geliefde oud. Het gezin is gelukkig. Het is rust in de tent. Ik zou zeggen, de hierst wel een beetje betinken in dat promotie in het eerste hier mislukken kan. Als dat dan zo is, wees solidair en blijf bij Cambuur. De eerste keer van Geert van Thun in de rol als perschef van commercieel Cambuur. directeur. Goed zo, jongens. We zijn daar onder overdenkingen. Zo. En dan zit deze sportcast er alweer op. Dan begin je eens te zuchten. Ja, jongens, wat Geert het altijd weer hut. Ja, toch? Ja. Goed, de eerste is van Roelof. Ja. Gert-Jan Verbeek of Foppe de Haan? Ja, Foppe de Haan zit hier volgende week, dus Foppe de Haan. Ja, maar Gert-Jan, hier, we kijken door de telefoon. Ja, maar ja, volgende week net. Dan is het kijk nog zijn dat de ideale Ik mocht er niet op tussenpauze terugkomen is. trouwens. De ideale tussenpauze. zei hij. Jongen. Foppe de Haan, ideale tussenpauze. Oké, Geert-Jan Verbeek. Maak je een keus. Ja, dat heb ik toch gedaan. Geert-Jan Verbeek. Gert-Jan Robert Verbeek. Veldman. Goed zo. Geert, Byron Burgering of Remco Balk? Ja, ik zeg toch Balk. Balk. Ja. Het meer doelpunten. Ja. Oké. 13 hè? Ja, maar Burgering hier een soort assist. Size of zo'n assist. Ja. En de laatste is dan voor Andor Faber. Is het Roosevelt of Rosemond? Nou, die president van Amerika, dat wie volgens mij Rosemond. Ja, dat is logisch. Kijk naar Rosemond. Rosemond? Het is Rosemond. Jongens, ontzag via deze aflevering van de Sportcast Nijwieken. Dan ben we er alweer. Misschien wel bij de nieuwe trainer van SC Heerenveen. Waar wit. Maar in elk geval zit Foppe de Haan dan op deze stoel. Ik zou zeggen, graag on dan on Nijwieken. Dag.